Gouden Leeuwplein wordt toegankelijk voor fietsers. Minder woningen opgeleverd in 2013. Het is vandaag 11 maart, dit is het Pelemaasjournaal. De gemeente neemt maatregelen om de verkeersveiligheid op en rond het Gouden Leeuwplein te vergroten. Belangrijkste maatregel is het afsluiten voor auto's en het toestaan van fietsers. Tot nu toe is het Gouden Leeuwplein een voetgangersgebied. Toch zijn er nog steeds veel auto's en fietsers die over het plein rijden. Reden om het verkeersplan aan te passen. Nou, er wordt iets veranderd omdat er de laatste paar jaar, en we hebben dat Gouden Leeuwplein pas heringericht en pas afgesloten en een voetgangersgebied gemaakt, omdat er de laatste paar jaar nogal wat klachten waren over auto's die over het Gouden Leeuwplein rijden met hoge snelheid vaak. Fietsers die er kriskras doorheen rijden, ook met hoge snelheid en niet opletten. En vandaar dat we aanpassingen gaan doen die voorkomen dat dat soort dingen gebeuren. Een van de aanpassingen is het feit dat het Gouden Leeuwplein wordt afgesloten met een beweegbare afsluiter ter hoogte van de Leeuwstraat. Alleen hulpdiensten kunnen de paal laten zakken. Fietsers mogen voortaan wel over het plein fietsen. Alleen Keizershof blijft verboden gebied, ook voor fietsers. Daarnaast mag het vrachtverkeer nu ook vanuit de Kempweg naar het plein rijden om te laden en lossen. Wethouder Aik Busser denkt niet dat de overlast voor de bewoners van de straat hierdoor wordt vergroot. Nou, de Kempweg is er al op berekend dat dat kan. Maar omdat we dus een eenrichtingssituatie hadden gecreëerd voor vrachtwagens via de Henseniusstraat en de Kempweg, was er in ieder geval al één verkeersbeweging. En om nu andere overlast te voorkomen is dit compromis eruit gekomen en moeten we dus met vrachtwagens heen en terug. Maar de Kempweg op zich is er breed genoeg voor, is er bemeten, is ruimte genoeg voor fietsers. Dus in die zin is er verder geen enkel risico aan verbonden. Voordat het zover is, moeten er een aantal aanpassingen worden gedaan, zoals het plaatsen van de paaltjes en een sluis om fietsers van het Keizershof te weren. De wethouder verwacht dat de uitvoering binnen enkele maanden kan beginnen. Nou, zo gauw als we met de werkzaamheden kunnen beginnen, die zullen gepland moeten worden en voorbereid worden, dan zullen we in ieder geval voor de zomer nog met de uitvoering van de werkzaamheden beginnen. De maatregelen zijn aangepast in samenspraak met de wijkraad Venray Centrum en ondernemingsvereniging Venray Centraal. De totale kosten bedragen €40.500. Op zaterdag 15 maart 2014 organiseert de stichting Kiestechniek weer de jaarlijkse bedrijvendag Kiestechniek, onder het motto Techniek is cool. De bedrijvendag begint om 11 uur en duurt tot 4 uur 's middags. Gastbedrijven zijn Numag Groep, Auto Oostendorp en Cornelis Interieurs. Al jaren zet de stichting Kiestechniek zich in om de technische beroepen en opleidingen in de regio voor het voetlicht te brengen. Op zaterdag 15 maart presenteert een groot aantal bedrijven zich weer aan de regionale basisschooljeugd. Niet alleen met informatie, maar ook met allerlei doe-activiteiten. In 2013 zijn er in Venray 70 woningen opgeleverd. Dat zijn er 25 minder dan de beoogde behoefte. Dit komt mede door het hoge aantal van 240 woningen in 2012. Maar natuurlijk speelt ook de crisis een rol. Zo kon de Ekmanshof in Blitterswijk niet doorgaan, omdat de aannemer failliet ging. In 2014 wordt er meer gebouwd. Wethouder Lucien Peters verwacht dat de productie op meer dan 100 woningen uitkomt. Een groot deel hiervan zijn sociale huurwoningen. Daar is veel vraag naar. Ik zeg altijd, als je aan de voorkant de mensen met de bezem, de bouwploeg met de bezem eruit gaat om het op te leveren, zie je aan de achterkant bijna letterlijk de mensen binnenkomen met koffers en verhuiswagens om erin te trekken. We hebben desondanks onze omgeving hier in Venray, stad met de dorpen eromheen, een behoorlijk percentage sociale huurwoningen, 35% zeg ik even uit mijn hoofd. En dat wordt niet heel erg gewijzigd door deze toevoegingen, maar het draagt er wel aan bij dat die hoeveelheid blijft. Maar er worden ook nieuwe koopwoningen gebouwd. Toch zijn er nog een groot aantal bestaande woningen in de gemeente Venray te koop. Maar ook daarvan zien we hele positieve signalen. We hebben voor onze eigen exploitatie, PPS op de Brabander, zien we nu al in de eerste paar maanden meer opties dan verleden jaar en het hele jaar. Dus dat trekt echt wel aan. Mensen gaan ook weer kijken, nemen opties en gaan ook weer over tot koop. Dus dat vertrouwen komt weer langzaam terug.
Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdagavond is een uitzending van Venray Kiest. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht koelt het flink af. Morgen overdag is het stralend zonnig weer. Tijdens de middaguren loopt de temperatuur op tot 16 graden. De wind is slechts zwak tot matig. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot donderdag.